Er is nog nooit zo volle uitgaan om deze tijd van het jaar als dit hier. Dus ja, we moeten maar zien tot hoe lang we nog verkeer kunnen. Het is hartstikke druk en we proberen de voorraad zo vol mogelijk te houden en voor de klant te bezwaren. Op dit stuit is er nog wel hout op varieën, maar het rekt het gauw op. De grote vraag naar hout voor in de kachel had verschillende oorzaken. Verleden jaar heen we strenge winter en wien we op een gegeven moment uitverkocht. Dus ik denk dat mensen nou wel zoiets hebben van dat moet dus net weg gebeuren. Dus laten we er maar op tijd bij wezen. Nou ja, en de combinatie met de gasprijzen, daar komt het natuurlijk ook van. Ja, ik denk door de hege gasprijzen natuurlijk. En mensen gaan dan weer meer op alternatieven zieken en dan worden er volle meer pallets stookt. Door deze alternatieven komt er krapte op de merk en gaan de houtprijzen ook omheeg. Het is voor ons dreig om aan hout te komen. Ja, en dat mensen dan helpen te bestellen gaan. Ja, in de stwa natuurlijk. Ja, er is nog wat minder rond te komen. Dus we hebben de hele simmer trok acht om loods wat vol te krijgen. En er is nou echt soms levertijden op bepaalde soorten pallets. Want hoe lang kun je het nou nog uithouden, maar wat je hem nou nog hebben? Ja, dat is lastig te zeggen. Je stiert nog wel wat, maar als het in dit tempo trok je dan heel wat de criisdagen ik net.